Maar nog 6 dagen te gaan. Herken je de stad Dokkum haast net meer weer waarom? De stille stritten, verrorie bij de dag. Projecten dat man lang om werk is, komen lang om let ontjocht. Het is Safir, de kroon wordt Joet letterlijk op Dokkum zet en daar moet ik wel een bij helpen. Ik kom u even helpen. Ja, heel goed. Ja. Hoe loopt het tot nu toe? Het is rustig, hè? Het is vroeg in de morgen, dus nog niet zoveel verkeer, dus het is nog best te doen. Maar er komt wat bij kijken als die kroon erop gezet wordt. Ja, dan moeten we echt even alles stremmen, hè? Want voor de veiligheid, dus dan kan er echt even niks door op het moment dat ze gaan eisen. Wat moet ik eigenlijk straks doen als er een auto komt van een van deze kanten? Als er een auto komt, dan moeten we altijd eerst kijken van geef ze richting aan of ze deze kant op willen. En zo ja, dan moeten ze even tegenhouden. Communiceer ik met een collega aan de andere kant. En die geeft dan aan of er een auto aankomt of niet. Nou, we zullen even zien of ik er een beetje talent voor heb. Hij mij. Ja. Oh, die mij ik nog. Ja. Zo in één keer hebben we drukte, hè? In één keer hebben we drukte. Nou, hoe de veiligens zit ik in elk geval net in, want dat gaat volgens mij tegen goed hier. Maar hoe komt eens die kroon nou op Dokkum en eigenlijk hier op de Bregen? Dat weet ik zelfs net, maar ik heb hier iemand naast me en die weet dat wel, want is dit nou een grutte put, zei iets? Oh nee, dat is net een grote putje. Voor u net in ieder geval. Nee, inderdaad. Maar het is wel een heel bijzondere klus. Ik bedoel, we doen het natuurlijk van Dokkum. Dit is natuurlijk wel uniek. En het is iets wat aanstekst steeds champioost. Maar een grote klus voor u is het net echt, nee. Wat vinden jullie ervan? Is dit een beetje wat jullie ervan verwacht hier, van die kroon die straks op de Bregen komt? Ja, ik vind het zo mooi dat die jongens van Bureau Bent dat ze ontworpen hebben. En dat is dat dan nou hier toch hartelijk en zien bedrijf dat hier dan ook zo echt stiert. Hè? Dus van een tekening op de tafel. We hebben al hier nog wat van vonden dat nou hier stiert er en hij gaat op de Bregen. Dus al petit van de morgen, maar de wie juist joen ek al volop drukte in Dokkum. De koninklijke familie die kwam op bezoek voor het speciale koningsconcert. U zei van, het is voor mij zo bijzonder om met hun samen te kunnen spelen. Dat zei je toen je gevraagd werd voor de eerste keer. Hoe was het uiteindelijk de ervaring? Fantastisch! Ja? Superleuk! En dan komt Willem-Alexander binnen en dan denk je, nou dat is wel spannend. En dan komt Maxima binnen en denk je, dat is wel spannend. En dan komt Beatrix binnen en denk je van, oh nee, Beatrix. Die ken je al zo lang van vroeger en dat is echt alsof je dan de originele Sinterklaas ziet of zo. Het is echt fantastisch. Maar nu gaat de tweede helft beginnen. Ik had echt, het kon niet zijn dat het al klaar was. Het is al klaar. Majesteit, hoe vond u het Koningsdijkconcert? Het was een prachtig concert. Het was voorbij voordat ik erger had, maar het mooie de samenwerking tussen verschillende groepen die elkaar nog nooit samen hadden gespeeld. Ik denk een hele mooie opmaat was, ook om diegenen die al maandenlang hard aan het werken zijn voor volgende week om Koningsdag een succes te maken, om die even te spreken. En de laatste week, laatste loodjes en we gaan ervoor volgende week voor een fantastisch mooi feest. Dank u wel. Ja, het valt wel op dat er hier het werken wordt in Dokkum. Grutte kraan, een soort mensen binnen aan het werk. En ik zal zeggen jaren wat hier gebeurt, want we kunnen het zien op het podium. Ja. Maar er komt nogal wat bij kijken om een podium op te zetten. Ja, absoluut. Wat gebeurt er allemaal? Nou, wat we hier aan het doen zijn, we zijn hier een podium aan het maken. En op maandag is dit echt het eindplein waar de koninklijke familie op zal iedereen toezwaaien en het laatste woord zal hebben. Ja, dit is op pontons, het is op het water. Is dat een extra uitdaging? Dat is wel een extra uitdaging, maar dat hebben we ook wel echt gedaan om te zorgen dat we zoveel mogelijk mensen op de helling kwijt kunnen. Om echt de meeste mensen de kans te geven om hierbij te zijn.
Vandaar dat we dat op het water bouwen. Ja, ik zie nogal wat manschappen. Ik zie daar een stuk of 10. De kraan wordt natuurlijk bestuurd. Hoeveel mensen hebben jullie hier rondlopen? Vandaag hier, maar op elders ook in de stad hebben we denk ik echt wel een man of 100 aan het werk. Ja, zeker wel. Ja. En is dat een gewone klus voor jullie of is dit echt wel een bijzondere klus voor jullie? Koningsdag, of ik zal het in het Fries goed zeggen, Koningsdag, want dat heb ik wel een beetje geleerd inmiddels. Is wel de mooiste, maar ook wel de grootste klus in het jaar. Zo'n podium is natuurlijk niet zo 1, 2, 3 gebouwd. Dit is een heel boekwerk. Hier staat alles in? Ja, hier staat vanaf het begin af aan staat erin wat er op de grond gebouwd wordt. En dan zie je daarna het geraamte wat op beton opgebouwd wordt op het ponton. En dan gaat dat zo de lucht in. En hoe lang doen jullie er nou over om dit allemaal neer te zetten? Het podium, het geraamte zoals het nu staat, dat duurt 2 dagen. 2 dagen? Ja. En is het een soort van klik en ik weet waar het moet? Of zit hier nog een hele planning achter? Er zit een hele planning en vooral berekening achter. Want je hebt een ponton, je hebt te maken met de wind. En dat wordt echt helemaal doorberekend dat alle windkrachten aan kan. En dan weten we ook wanneer we wat moeten doen als het hard gaat waaien. Ja, we zien nu in de weersvoorspellingen dat het voor jullie er dan wel goed uitziet. Het ziet er echt goed uit voor iedereen, niet alleen voor ons. Nee, oké. Maar de komende week met het opbouwen? Ziet het er goed uit, het is echt prachtig. Ja. Ja, zeker. Dan is het mooi werk denk ik om te doen. Fantastisch werk. En zo verroert een gewoon parkeerplak ineens in een festivalterrein. Morgen dan ben we er weer met Kroon op Dokkum. Dan maar misschien wel het meest opvallende project. Een echte ijsvlier. Maar dat morgen, het laatste wut is weer voor uw eigen koning, Bouke Koning. En dan maakt de koning hier dus in beweging met typisch Frieske sporten. En dan op dit hele ponton keert ze 4 liepen, zielen, typisch Frieske sporten, dansje. Er staat een hele sprong, hè? Knap van me, hè? Zo Willem-Alexander dit kennen. Machtig, de koning in Uzestad, in Dokkum. Uze Wetterstad, al je boten.